vet jongen, echt bijna achteraan. Twee zwaarders in zitten. Ja, god, wat een aap jongen. Vergeet de rest niet te gaan roepen. Ja. En die Duitsers zitten er ook nog in één keer voor. En dan Zwitser komt misschien nog voor de Duitsers. Nee. Die komt er niet voorbij. Nee, ik kom er niet voorbij. Nee, hij gaat gewoon niet. Hij doet zijn best niet. Nee. Ja, Italië heeft gewonnen. Kijk daar jongen. Oh, moet kijken wat een feintje ook jongen. En die gaat via het duikplatform terug. Ja, die van Deurla.